Het bijvoeglijk naamwoord, ook wel het adjectief genoemd. Komt er een e achter of niet? Daarover zal ik in deze video uitleg geven. Wat is een bijvoeglijk naamwoord? Een bijvoeglijk naamwoord is een woord dat iets zegt over een zelfstandig naamwoord. In de onderstaande zin zegt mooie dus iets over doen. Een bijvoeglijk naamwoord eindigt meestal op een e, maar niet altijd. Zo is het wel een mooie auto, maar een mooi huis. Dit heeft te maken met dat auto een zelfstandig naamwoord is waar het lidwoord de bij hoort. Huis is een zelfstandig naamwoord waar het lidwoord het bij hoort. Voor beide woorden kun je ook het onbepaald lidwoord een plaatsen. Kijk nu goed naar de bijvoeglijke naamwoorden op de verschillende plekken in het schema. Een mooie auto, een mooie auto, het mooie huis, een mooi huis. Bij huis uit de groep het woorden eindigt het bijvoeglijk naamwoord niet op een e als het onbepaald lidwoord een ervoor staat. Het is dus een mooi huis. Bij de overige voorbeelden eindigt het bijvoeglijk naamwoord wel op een e. Voorbeelden: de lekkere taart, een lekkere taart, het blauwe oog, een blauw oog. Oog is een hetwoord waar in deze laatste zin het lidwoord een voor staat. Oefening. Welke zin is juist? Ik heb een goed idee. Ik heb een kleiner huisje. En welke van de volgende twee zinnen is juist? Daria is een aardige meisje. Robbie is een kleine jongen. Abonneer je op mijn kanaal voor meer video's. En heb je een suggestie voor een volgende video? Laat het me weten in de comments. Dankjewel voor het kijken.